mensen, we zijn heel blij dat wij in jullie theater mogen spelen. Mijn naam is Wiebe Caspers en ik heb de eer om aan u voor te stellen, jawel, de Limburgse zanger Siep van der Ploeg. Goedenavond, mensen. Fijn dat jullie vanavond zit. Ja. Ja, sorry, excuses voor die man naast mij. Goeien, beste mensen. En dan ga je zeggen van, ik heb er heel veel zin in. Oh, Ik had er een protte nocht in. nocht. Ja. Ik had er een protte nocht in. Ik speel Geer in Wiertje. Vooral bij Brigitte en Weert. Want dat kan wat gebeuren. En het schoonste, Sorry voor die man. moet zeggen, het schoonste woord uit Weert Het schoonste woord uit Weert is is... Waar komt ie? paddenmoerk. Paddenmoerk. Nee, moerk. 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 Paddenmoerk. Weet je wat dat betekent? Kikker. Oh, paddenmoerk. Nou, die hebben we. Ja, die hebben we. Refrein. Nou, en dan weer even terug naar dat introotje. Een verschil is overal geliefd. Een verschil is overal geliefd. Ik kan er helaas vanavond niet bij zijn, maar ik speel heel graag bij jullie op 15 november tijdens het 40-jarig jubileum van het prachtige theater. En dat doe ik samen met deze hele beste meneer uit Limburg en met die andere diepvries, Wiebe Caspers. En wat ik heb verwacht zijn, ja, ik vind de liedjes fantastisch. We hebben heel veel liedjes samen geschreven, half Fries, half Limburgs. En ik ben er heel groot op. Ik heb er niet zo heel veel aan toe te voegen. Hartstikke mooi gezegd, G. Prachtig. Nou is dit nog niet een vertaalgeit.